leuk dat jullie weer kijken. Ja, waarom maak ik nou deze vlogs? Nou, ik wil ook laten zien wat wij als akkerbouwers allemaal doen. En ik wil ook bij die burger terechtkomen, maar daar kunnen jullie me bij helpen. Door een duimpje te geven en te abonneren. Dan kom ik hoger in het algoritme te zitten bij YouTube. En dan komt mijn filmpje misschien bij die burger terecht. En dan kunnen zij zien dat je toch wel 8 jaar bezig bent voordat je een aardappel in de winkel hebt liggen. Wat gaan we deze week doen? Kunstmest strooien, aardappels aanstippen en onderhoud pootmachine. Kunstmest strooien op de uien. We strooien hier 300 kilo kas per hectare. Een bijbemesting, de eerste gift was 23-23-0, 150 kilo. Straks nog een keer bijbemesten over een paar weken met 16-0-30. Ik doe het in gedeelde giften, zodat er geen stikstof uitspoelt, maar dat het gewas het allemaal op kan nemen. Ja, er zou eind van de dag weer wat regen komen. Dan kan de kunstmest meteen oplossen om opgenomen te kunnen worden door de uien. Kunstmest strooien op de bieten, tweede gift. 300 kilo, 16-0-30. De kunstmest ligt weer op de bieten. Dan zal ik zo eens even laten zien hoe dat de bieten er voor nu voor staan. De bieten groeien lekker door. Dit is natuurlijk wel minder hier. Worden de bieten opgevreten door de hazen. Ja, die beestjes moeten ook leven, maar toch heb ik liever dat ze ergens anders gaan zitten vreten. Er staat hier her en der wat aardappelopslag. Strooien is weer klaar. Ik heb nog 4 kilo over. Kunnen we hem weer schoonmaken. Nadat de kunstmest gestrooid is over de uien en de bieten begin van de week, is mijn broer Jan al begonnen met stippen. Ja, stippen, wat is dat nou eigenlijk? Het druppeltje onkruidbestrijdingsmiddel druppelen op de aardappelopslag. Want die aardappelopslag die moet ook dood van vorig jaar. Anders kan hij aardappelcisten vermeerderen. Dus daar lopen we mee langs met dit spuitje. Dan kun je op elk plantje een druppeltje doen. En na een week gaat hij dood. Dat doe je op deze manier. Er staat hier een aardappelplantje.
Gelukkig heb ik net de kunstmest kunnen strooien voordat de regen kwam. We staan er heel mooi op. Ja, op land kunnen we niet veel doen op het moment. Het heeft lekker geregend. Het waait heel erg hard. Dus stippen in de bieten is er eventjes niet bij. Leefje heeft pas de schutheg schoongemaakt. En ik ben nu bezig met de aardappelpootmachine eraf te halen. Deze slangen lekken. En de terugslagklep van de bunker is kapot. Dus via Naaktgeboren Tollebeek 2 slangen besteld en terugslagkleppen. Ik heb de slangen getest. Dat lijkt allemaal goed. Dus ik ga de kap er weer op zetten. Ja, als ik tijdens het poten de bunker helemaal op zijn hoogst deed, wou die niet meer naar beneden. De slangbreukbeveiliging die is kapot. Ik heb de bunker opgetild met de heftruck. De beveiliging eronder. Dus ik ga de slang losdraaien. Dat is wel mooi, want er komt niet of nauwelijks olie uit. Deze heb ik verzet en de ring zet ik hem er weer op. Vast de slang. Hij zit er weer aan. Testen. Nou, alles is oliedicht. Ook weer klaar. Van de week weinig kunnen doen op land. Heel de week storm. En zo nu en dan ook nog een beetje regen. Begin van de week kunstmest gestrooid op de uien. Ga ik nu eens even kijken hoe groot dat deze uien zijn op de zwaardere grond. De grootste zijn 10 centimeter. Ik heb hier eens even een meter geteld. Hoeveel planten dat ik hier op een meter heb staan, dat zijn er 24. Dus planten genoeg. Dan ga ik straks nog eens even kijken op de lichte grond. Ik zit hier bij het andere perceel uien. Het zijn van het jaar rode uien. Hoe groot zijn deze uien hier? Die zijn dus toch een stukje groter. Ongeveer 15 centimeter.
En er staan hier ook ongeveer 24 planten per meter. Hier zijn we al door geweest om aardappels aan te stippen. Je kunt zien, die aardappel gaat al een beetje kapot. Het groeit allemaal als een gek na die regen. Gaan we even bij de aardappelen kijken. Er was een vraag, waarom worden de ruggen nou aangevreesd? Ja, mijn vraag aan jullie is, waarom staan de aardappels eigenlijk op ruggen? En bij sommige boeren hebben ze zelfs op bedden. Waarom? Aardappels staan er wel mooi op. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende vlog.